Wat vind je er nou van dat er net geen vervolging plaatsvindt? Goed. Ja. Ja? Dus het is netjes. Want hoe wie de sfeer daar binnen? Ja, goed. Ja. Inderdaad, ook een beetje verwacht houden. Ja, of tenminste, ik hier dat wel wat verwacht en mijn vrouw en ik om. Maar het is een tragisch ongeluk. Maar eigenlijk valt er net echt schuld dat te kennen, zeg maar. Waarom vervolg je hem, deze vrouw net? Omdat wij ervan overtuigd zijn dat ze niet een grove schuld heeft aan het ongeval. Wat is er dan correct gebeurd? Nou, wat er eigenlijk is gebeurd is dat ze is ingereden op een groep mensen, maar dat ze niet goed heeft kunnen zien waar ze op inreed. Hoe kan dat? Nou, dat komt met name door de felheid van het vuur en het grote zwarte gat wat je dan daar omheen krijgt volgens getuigen. De Wierwol instemmend geknik doet officier van justitie bij de meedeling, bij de taljorting zijn had van dit is een zaak waar alleen nog maar verliezers binnen. Het strafrecht had hier net zo volle toe te voegen. En dus ik denk dat dat wel accepteren wordt door een krutpad van de inwoners. Wie is nog emotioneel? Ja, zeker. Het is dus zwager. Ja. Dit er net meer is, dus erken. Ja, want hoe is het nou bij het dorp? Nou ja, het met ze rennen naar mijn kruiken en geestelijk best direct nog net helemaal klaar mee. Hè? Dat maakt zien eten, toch?